Beertube. What up? Droppige accenten in klassiek Belgische bieren. Denk voor druppels. Is niet iets geks. Is iets van alle tijden. Recentelijk nog een bier van Keesop. Die het ook op een sublieme manier had gedaan met hun Engelse drop. Begin ik weer. Gewoon weer dezelfde fout. Engelse drop variant. En nu dacht de bolen. Engels en drop. Dat kan tot een mooie porter leiden. Ben ik het daarmee eens? Gaan we snel genoeg achterkomen. We ontpoppen het kurkie. We vullen het glaasje. Hoe? En we kijken hoe deze variant mij bevalt. In de neus vooral een wat zoetere porter. Maar zoet op een manier die mij meer doet denken aan bijvoorbeeld zachte chocolade invloeden. Dan echt een droppig accent. Hoeft niks te zeggen, hoeft niks te betekenen. Dat ja, ik wou zeggen zoet. Ik zeg chocolade invloeden, maar kokos. Dat zit er dus ook in. Engelse drop, ja, daar heb je kokos bij, klopt. Heb ik daarbij stilgestaan? Nee. Heb ik daarmee nog meer zin in dit bier gekregen? Absoluut. De Engels en drop van Brouwerij De Molen. 9% aan alcoholen. Proost. Body blijft dat achterwege. Kokos komt heel kort door op een zoetzachte manier. Maar ebt vrij snel weg. En wordt eigenlijk overklast door een scherp karakter wat bitter zou kunnen aandoen. Maar mij nog het meest doet denken aan die hele kleine ja, tonnetjes eigenlijk. Italiaanse drop. Hoe dat heet weet ik zo even niet. Maar als je daarop begon te kauwen dan zat heel je gebit vastgeplakt aan elkaar. Ze hebben het een aantal keer heel erg mooi gedaan met die combinatie aan smaken en waarmaken wat op de fles staat. Deze is dat wat minder. Ja, hij heeft een iets wat zoethout achter accent. Ja, hij heeft een kokosvleugje. Maar het geheel, zeker voor 9%, had ik net op wat meer gehoopt. Je kunt niet altijd zes gooien. Laten we kijken wat een volgend bier teweeg brengt. Voor nu zeg ik, Aito, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende video. Proost.